de afu shoot. We troki manja usukuro mikro be abaje mpono manafu bigitrika. Nabre. Kemeniti ya dobro kodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajona nae. Dajo goro yenwa. Uko pizonu kopija goro mindi babe community. Dajo nana zafona bro manu zafona bro tando. Dade ofanuva mahinu ampe lali. Dajo nana ajami dajo nana ti devi dajo bro yenwa. Dajo nana dajo Archibang we bari wang odi bapa ta studio fu SRS tapa satra bakad na disi aladel Archibang sang archi vanuit internet radio familie tapa 105.5 tapa kabel na 107.9 tapa ether aral ni Archibang disi we bari wang odi lefo sabi dang woensdag dang radio familie is draaien sena majauso uitzending die voor Asatarisi uitbakken 12 euro Nederlandse tijd en dan allerdings sa naman dapat nga ook to den bakara say Archie programma disi kang Archie majauso we baru tu alas majauso insenang buskondre mang Marawina Albina Koroni Nikeri wakening we begrijp alas may Archunu we baru alam odi sau satide Levo sabi ala wiki dan wabung vaste gasten, Masra Ramon Maknak, Rena uitzending, Masra Yamen Jaso, Nanga Masra Wolf, en ook toe later na programma toe gasten kan wakapsa, en Telendoro dan usang verstang, subana de gast zou abi dadelijk in de uitzending. Zou het idee, we talk about voorouderverering, vorige week mekwang startangin, maar vanwege uitloop van programma onderwerpen is zo interessant dat uno kieskans more of talk about voorouderverering en tide we hebben wel erover het vaasan het is door in Makandra. Masra Maknak, welkom in our studio. Obrabi tando. Ubaro bla o. Nganemfu nanake duaman. Kedo aan posasi aan kempono gima. Masra Yamin, we bari di ook toe. Ja, misre fe barwan odi ala de arkimang fu sas do arkino anatrobi pedende wins pedende abra watra. Anatro pedende we bari wan sweet bakanna. Oké, Masra Wolf. We bari wan odi ook toe koi na uitzending maar jou sutide. Ja, me bar alas ma odi ook toe. Oblanangese. Dan fos umbiging programma wang majausu fasi takugoy na belangrijkheid van programma dan may wang stastel even na adede fu ja sau pataki wang den bigi icon fu sanang Masra Werner Dutehoven Tamara uitvaartdienst of in de plaats en ulasi wang bigi zoon sanang lasi maar Masra Dutehoven en geest etan libi en de worokosang apodjaso gisanang dat otang en de pokumang mekwan singi Masra Werner Dutehoven en apokudati wogo Archie nono. Udena wasari. God bless you, my king. In maart, sweetie mood, sweet Tory. Ik las 1 BC en mi kick pori. Het ging over die zekere heer die waarde plaatst in mijn hand. Nu is hij er niet meer. 68 jaar en toch zo modern. Binnen zijn organisatie was hij de kern. En
Over al die mooie dingen die hij deed, hoorde ik pas een dag nadat hij overleed. Wanneer de schoen hem knelde, zei het schoon. Dat maakte hem in mijn ogen een icoon. Ik zie hem nog, strakke look en die zachte stem. De vader daarboven, die wachtte hem op. Dus ik vraag aan de beschermer, gooi je extra oog op onze Werner. Yeah. Radio-icoon langer dan 50 jaar. Een man die nooit keek naar wit of zwart, maar liefde aan ieder gaf. Hij had een vaderhart. Voor velen was hij een vader die altijd kansen gaf. Maar waarom nu heen gaan? Vraag ik mezelf af. Maar ik weet dat hij de basis is geweest van goede muziek. Dat waarderen wij het meest. You know them, I we crackty. You lady we fool, we penny we passy. God bless you. Food and booze I do. Di we alla bemu stantiri mindri lobiwa kompe. Dankjewel Werner. We takitangi mi brada. Rest in peace. Love you always. Kana you say alla day no cree. We zullen u blijven gedenken. Rest in peace. Asgar, Enver, Johan Herbert en Kenny B. Een tribute of afscheid voor meneer Werner Dutenhoven. Masra Ramon, even stilstaan bij meneer Dutenhoven. Van je ervaren sinds me grokonda na me yerewa wo antuno be magwa preciso maar. Ja. Dus dat je met de man na dem kom moro bigimi kon sisumana Masra Werner Dutenhoven. Ja. Maar wa moro mooi radio steno ben kan delek eng. En altijd zijn beval me op. Hij had het over belangrijke zaken. Ja. Zaken zijn bij interesseer me. Ja. En nooit abe een low programma, ja, of een programma die is abi na gewoon chimbarbari chintaktaki. Altijd, en ik heb altijd belangrijke informatie door. Ja. Dat me belop en muziek zei aben de me veni aben en muziek zei pot ben gaaf altijd. Ja, me ben altijd zo de mate altijd ja. Nou man die tabe taki en raki tai ziel. Ja. Dus helemaal mee eens. Sowieso en daarom no me taki vanuit Asefu. Want in die awinti, dat abi specialiteit toch? Ja. Of ze is een sportsevi en mijn specialiteit na allround, maar mijn sansrevi temi de tapu precies pasi dan na kromanti. Oké. En dat zei dat tak te dede, dat ki okoso didi, okoso ba, chokoma na jeusa, da sabi konto na ba braduma. Hukuna funimba jemena fuma tambri ma huka funimba ho da sabi konto na babra duma dan dat wan taki so langa na siki
de jere Jemena fu matambri zolang na siki da usa fong wiri mek moeite beji gado fa maar te dede fa dong ba dan we wetenschap jagrond tap no kan na gado dan af de kondre dus asari en andere woord dat trapis wantaki de Heer heeft vergeven, de Heer heeft genomen, zijn wil is wijs en heilig en hierbij we condoleren de nabestaanden. Ja, namens Majausu, het redactieteam van Majausu, we condoleren de nabestaanden, met name Gerda en de jongens en de kleinkinderen. We zijn voor power aan een krakti. Tamara, STVS Oberstee live aandacht naar een uitvaartdienst. En een uitvaartdienst begin vanaf 12 uur bakken na. Een uitvaartdienst vindt plaats bij BK wanneer de na een roostoepressie kaba. We gaan verder met de uitzending. We hebben gepland om te doen vandaag. We doen voor ouderverering. En we hebben ook toe in het teken voor Kitty Kotti. We hebben een gastjazo. En meneer Ramon, maar ik ben met een statement voor ze beginnen een uitzending. Ja, sowieso. Omdat mijn making en mijn making moeren voor God op dens maar die jesmi. Want nog onderschat het programma die alles mij arking. Kuli blakama yampa neisi alles maar en overal pe usma de ter wereld de mij arking. Maar meestal masanger zo schreef lobby vertrap de eigisani. En mek me tegi alasma, mino jaso fu kong ter discussie na asma. Mino jaf kong halen na trekken, mi konf die informatie. We leg wel rode draad. En a draad dat omdat mi lop mi culturo. Ja toch? Mi lop libisma toe. En dat we probeer pot kong. If no de insang wansani, alasani naf de eens. Maar chare na fasi fai shiwe if ka wan kondre shiwa mai dansa nga wan futu, de no jompo dansa nga tu futu, dansa nga wan futu tu. Dat wil zeggen, zij no lop fino pote e matsaka. Densma en dan mi wan pote na ala rechtengo. A programma dis na wan winti programma fu stichting Kunye Akata. Kunye Akata na a stichting waarbij mi na voorzitter ving, meneer Onafadja zei elea programma na ondervoorzitter en zo heer bestuurde. Maar we potwang alleen kon die a stichting e belei. Ja toch? Anaf ko ufarin na nga alatrasma, maar nentaki sambung wo hori da fada pasiju en sanobu wo fingi na usarang. Dan wa acties mag de arkibuna wa winti programma, an wa christelijk programma, wa moslim programma, an wa hindu, maar iedereen mag reageren. Man beji de man die e bel e konanga strik vragen voor christendom, taki te den christen abi den programma, de bel go de hit den vraag go da peko zelf do pitje. En sommige vraag des dim kan hit die den toe, maar uit principiële uitgangspunten dat mine dwing. Want im abi respecti ji serefi fosika abji wan trawang. Dan de man dat die christenen soms biji man mek de verstaan taki asan deso winti taki sabino dagrani na le spekim sabe interessant te de bel da de diala so titel sa de abi maar na titel tak na embors you ati you mentaliteit you fayutang asmeri via krami grammataki dat etaki dan te bel dan gelijk de fariseeën de vraag voedende en une goinde san dat une goinde watra dati den trapis same warsku baka of same tegi taki a winti programma di sanof hal winti ner dan den tra winti man tra mai prekis winti tak na mai you ne doen san dat na radio if ya wa winti man da you sappe ka mit atra winti man en faye go omnange if ye respecter you srefi wan den taki mu kafle nanti before kafle briba im sabi srefi before im briba srefi fosi briba wan trawang en me bribin misrefi en a bribi sam apna normal nga waarde sam kisif mi bigisma. Dus alle dens maar dat me beju if you no up te maken nga winti na aflop winti de no bel. If you want sap want sani want u deskundige ja. We zijn hier om uit te leggen aan ons chinengere programma. If you want sap want sani bel sap want sani. Maar if je deskundig zo kona studio dan je mag neem delijk van si meneer Cairo konja dan aan wan tratori. I konja so dawe taki. Maar notandu low sani. Antje si anifo sa programma etiki en fei waka. Dat me bon tak fos ubi. Oké, uiteraard Archimang, u de vrij voor lever iemand kritiek van de opbouwend.
En if de negatief mag dat ook toe, maar daar even een pikkie of een pikkie. Maar wij vragen om respect, want wij geven respect. En zo hoort het ook te zijn. If je hangen een religie aan, dat een tak in hem op respectie alibisma, dat is een hangen religie wel aan en inaf de eens ook toe. Maar respectie. Mensen tra programma idee, maar mensen de Belga de moslim of Belga en tak de neerdoeboen. Ja, dus het laatste woord is daarover gezegd. Voor oude verering, meneer Ramon, kom je heten gast even welkom, meneer Cairo, Ivan Cairo. Meneer Ivan Cairo, welkom. U komt straks aan u trekken. We worden even bezig gaan om precies voor oude verering kan u ook toe abitien zo aan samtakina to dat u arti. Meneer Ramon, om te beginnen, voor oude verering, waarvoor is dat nodig? Zij de van nodig? Alles maar op dat van nodig. Alles maar de beziggang, maar soms maar een verbloeming. You sondro de middag scoren milo school, dan bij actie geschiedenisleer raar. Dat ik zei dat de van nodig leers geschiedenis, omdat ik ben bon extra toen geschiedenis. En later me kon je zeiden. Sandipsa, edeleki miero walesi. En ik moet tomorrow in mi ede dus dana. En altijd, mi bij accent dat zeiden sabi geschiedenis, dan leg me uit dat je moet weten hoe het was. Dat je sap zeiden at desotide. En dat je sabi zeiden van oude Tamara. Dus voor oude verering, if you no sap you bigis maar je no sap suma na you, en je no sap van lei you Tamara, je no sap van maatschappij, nou een soort tijd voor oude verering, dan doe je tegelijkertijd zonder iets aan nation building. Oké. Je bouw kon op. Dan, if dan uiteraard bij de voorbereiding van het programma dat ik go diki. Is dat van dek bij meneer Ramon dat ik kon want toestaan tegen mijn verstand dat ik in een vooroude verering een pissie voor een menselijk gedeelte. Je tak about de eenheid voor de libisma, een groei voor een gezin, voor een stam, voor een natie. Dan probeer je voorkomen onderdrukking, dan uitbuiting die volk. Dan vertellingen over heldendaden, dan natuurlijk over de wandaden onderling. Ja. De tweede pissie naar geestelijk pissie, bij alle dingen belangrijk naam, ning en comfort. About dat eerste pissie aan menselijk gedeelte, zij kan leggen uit about dat pissie. Zij dat dit zo van nodig. En Alexander Taki, eigenlijk Theo doe voor oude verering, dat eerste pissie, even dan een geestelijk pissie voor zijn kafesie. Omdat na de sorry van abende, sadebe abisambende de gewoonte, en zeiden mek die vier de sotide. Oké. Ja toch, want die erg. Ja. En dat doe je de informatie erover. En in alle religie is comfort. Alleen geeft men het niet toe. Want ik bedoel, Jacob is geen levende persoon. Mohammed ook niet. Dentra bigi, maar in dentra nanga oma, in dentra geloof. Anos masanda sani en de vereerden tenno. Ja. Ja toch? Dus ik kon alles aan voor temotak over mijn grandpa of mijn afo. Dan anotak me de negatief bezig. Maar met jama granisam abi. Oké. Ja toch? Op dat midday kan de wamorop shoot vast toe. En dan, even talk about eenmaal beginnen aan geestelijk gedeelte, zijn er morgen belangrijk zijn in een geestelijk gedeelte, zijn er stappen zijn je moet ondernemen voor begin af voor ouderverering? De eerste stappen na eigenlijk te je begin doen wintisani, dan na dape je begin ba na awaspraat hè. En zelf te want dede fadong je praat dape toe. Na de eerste stap zou je doen en sani leki adede also. Heel belangrijk. Ja. Maar ook aan het dape waar je knapu in een heer doe eigenlijk. Want je kies apisifu Theo Prigi Cabra. Dat je kies den san lek susa la kubanya den soort tori dat die kon aan te pas. Waarbij heel wat rituelen die zij je doet voorafgaan. Like ayor katafra. Trade wan man bij actie dat jij nom tak Yorka in sandak zijn komt chinfrede over. Nee, in Carabation en ja. En wan tratafra Yorka tafra waarbij specifiek sanegatapu dina de desma e gebruik. Oké, maar even te kan volgorde. Je begint aan een comparsie of je begint vanzelf in alle doe dan je steekt de koppen bij elkaar waarbij we vergaderen wordt die elkaar comparsie. En een comparsie belangrijk voor je doel, omdat tijdens een bespreking
Ja, komt de gast binnen, meneer John Koertar, stapt de studio binnen. Welkom, meneer Koertar. Bespreking. Ja, hartelijk welkom. Een vergadering dat die, dan wordt taki, maar eigenlijk altijd als je naar een soort kompas dat wan kandra leti wan grasa na watra de, kan je wan bijbel poti, waarbij soort toren tak na compassie. Over fa yo do den sani en meestal bijiwa of sabiwan dena mindri die mensen fa a groep of a bere of a familie dat die belibi en sang moest doen. Dan in tor dat e begin pot na santa fa wo begin, pe wo begin en fa wo do bepaalde sani. Want meestal ibri bere of ibri liba abeng een systeem fa e benader in de desma. Ja. Maar in grote lijnen na tapuang lijn icon van. Dus dat we stellen vast op tijdens de verdere ceremonie en rituelen zo of in de plaats. Dan kan ik term ook tegen Troje Watra. Of dat Troje Watra even in de plaats? Troje Watra in welke zin? Te tak Troje Watra, te tak na buskondre na wan tra begrip. Te unu tak wo Troje Watra da wo beji. Ja toch? Wo Troje Watra beji. Ja, beji agro. Buskondre na wan hetra handeling die pe dem na aantal ting. De man op bepaalde vastvaarding is laden dede op. Ja. Te dogo do bepaalde sani. Dus dat nou een trapisi drapen. Maar na unu, te voor terug wat er dan na beji o beji. Oké. Na krabasa anu te weten, ja. En dan een fiti ede? Fiti ede na, we gaan de koppen bij elkaar steken. Dus beraadslagen. Beraadslagen. Ja. Oké. Dan we gaan naar Travasa. Dan, want meneer Wolof, bij een voorouderverering, dan speelt de drong ook een belangrijke rol. Wanneer komt u erbij kijken? Of in uw part in een voorouderverering? Ja, natuurlijk. En te a voorwerk doe. Dat een dona a smasan kan op visauer ook, hè. Te a voorwerk dat doe. Dat als het ware dan na sade bigisma vereis baka dat die en sang kong uit a voorwerk na dat to do bakap. En meestal a bakapis food dat die na wan cabra prei van wan cabra neti of banya prei van wan karen. En dat na wan speciaal neti fu prisiri na de bigisma fu kardeng fu op een onderhoud na ding. Dus dat na eigenlijk like van takik bana a bakapis veng na aprisiri kabraneti en drape aneti de structureel ingedeeld voor takken zo. Amade ingedeeld waarbij je op bepaalde onderdelen. Verschillende danssoorten. Verschillende. Ja, dus dat ik kom bij, maar je hebt verschillende onderdelen. Je hebt voor die een voorbeeld, aneti dat je begint, zo sabielijk stichtelijke liederen, dat namoro voor kerkie zingi, de doso zingi. Maar zo lees je dat doen in een voorwerk ba. Maar meestal dat aneti dat je dat, je zingt wat toe stichtelijke liederen, kerkie zingi. En bakarati dat je kisa eerste onderdeel zo op salam. Dat na ook toe like van ulering, sa de smaikar stichtelijke liederen, maar daar aan een reform ving. Maar helemaal even de duidelijkheid. Voor ouderverering vindt plaats te ons maar dit of academie voor een gelegenheid ook toe? Nou, volgens Samileri, voor ouderverering, hij de in het dagelijkse leven want in Bijbel we leren of we lezen taki eert uw vader en uw moeder, maar in winti cultuur ay gop timoro dipi da u kan tak bakadati tak niet alleen te den alibi maar ook te den de tersila en dat na dat na een pis voor ouder vereren zolang hij de bezig na de bigis mafida hij de bezig na een pis voor dat dus ja natuurlijk aspect voor dede dat na een hoofdaspect eigenlijk in een pistoor dat hij. Oké, Masara Yamen, you like Duma no de, voor oude verering, you like Duma kong in aanraking bij zo'n proces, dat je mulai zo'n sani, zo'n pre.
Ja, dus in principe voelen tak zelfstandig. Ja. Voor misdrijf in mijn doe eten. Dus dat wil wel onder toezicht ook voor meneer Magna. En op een bepaalde specialiteit voor moest man lezen zo'n tori? Zo'n krachtig evenement, gebeurtenis? Kwaliteit, na leri. Zolang ik leri, joma doen. Want als aan een piki place aan die dek kan, wil ik van ben er niet taki. Als aan op onderdeel en als aan bevolgorde. Dus hier piscinisina leri. Dat die leri, dat is taki ook gewoon een resultaat. Oké, meneer Ramon, dan een belangrijk pisci in een voorouderverering na pisci voor Ajor Capri. Ik kan die moro uitleg van dat Euroko? Eigenlijk uitleg van na praktisch hoe ik kan poten echt kom. Maar komt dat disi, te je priji Jorka, jong sapsaye doe. Dat pre eigenlijk morona. Men zegt je kan overal toneel spelen behalve op het podium. Daar moet je presenteren. En te je priji Jorka, if wansan ne klop, je merken op sa dape onder kampu. Kunt u aangeven wat voor proces er daar plaatsvindt? Die voorouders worden opgeroepen, zijn ze dan ook aanwezig daar? Zonder meer. Weet je wat dat ding is? Je ne dubung of je dubung, tegen om Jorka dape. En dan een resultaat, sorry, taki idena grens, na grens je pre. Want if wansan ne go of na fio of na wansan de verkeerd, Jorka zei doe na troa grong neke broko, de one dat is kuma ik motamofo. En het is een heel gevoelig onderdeel. Een onderdeel waarmee je niet schrapt. Kijk, sma zijn gauw genegen voor de idee gewoon zo, dat je kisa ingeven dat injising kan je voor je baren. Wa apoku singi ko ye bare mooi switi ma barwa yor kasingi midrisa I want to smile biji luki da hey you se refer mi se sa fa yo kisen kan de you want de of so dan akai mo voor da of hij koherdin ede dat toch je weiger voor zingen omdat het heeft direct te maken met de dood. Oké, maar mag ik het zo stellen, meneer Raman? Mi Leroy, mi wan voorouder verering pre en a bedoeling voor mi dat mi wan contact na mi voorouders, omdat gewoon door adrang voor sapmoren voor of misrefi, mi wan leer sabi. Mi wan leer saba a voorouders met dat. Meneer Ramon, dan mi ekona you bij actie voor zet aprekong en dan mi knap dape, de asanepsa aprepsa. Soort moment ode tak mi kan sabi tak mi voor ode die aanwezig dape. Oting op moment dat ode mi kenbaar. Mi leri fu teme puru misano wang kabra ma misawan winti tak me pur a winti na ayoyste sinikador. Okay. Nooit meer poering of mi accepteren gewoon midden in die alasan we dat daar jump kon. En die afspraak maak ik ook met mijn mensen. En als mensen ondergaan in toetaki of de familie. Ik weet dat te ook naar in sabi dat te jere zo aan zingen dat if auroko do boom want te do dem china kotim chimarki dan ta zingen dat zingen as sandu e suku mus zo renserevi dus te hier een bepaalde zingen dan aan de hand daarvan je hebt dat vast maar zeker dat aina sandu e suku en if wansan ne klop dan uno chinoti dus als zingen nou essentieel onderdeel in ja akari ja nanga ding de singimang is ontzettend belangrijk in deze. Want in de wandisi, if u adromang of a singimang no e pasan buntu, a kamporwang herpriji wandumang. Oké. Meneer Koetar, welkom. Paigo. Datra. Ja. Alas ang bunangay. May baru alas mau bigodi. Binawar ko pembe de wajen long ko sile aksmitak if mika lomsa. Met alle genoegen miko na. Ja. Ukari ko meneer Koertaar, omdat hij eerst Yunagi mi en meneer Ramon ook toen hij trauma sa waroko na ngay a voorbeeld voor amang sang
ide heel serieus bezig naar in cultuur, naar in religie. En ik probeer ook toe voor de boom die religie. En in dat kader dat hij, we komt je uitstappen even, we door het voor oude verering, maar je stapt dat in dat ding. Sang, zij doe. Nou, om hoor rekening tak, wat niet zichtbaar is, wordt zichtbaar. Sambe kukukong. Omdat in mijn ervaring, dus aan niet zo serieus naar mij eigenlijk, 4 jaar geleden die we daar Holland in Bestuka. Maar mijn ervaring met voorouderverering en alles eromheen begint op een valkspresutu manier. En dus terwijl Basa Ramon etakasani na me bigi prase wamchi ogritori sa oibeb sagami mi kare mi tak de voor mi IT jari of zo da mabigis ma fono Radio Familie. Yes, we can. Radio Familie. Yes, we can. Yes, we can. Radio Familie. Yes, we can. Yes, we can. Chimboiteng da report wapis prusudai ano so da haya 6 weken 8 moeten nemen. Maar dan sabi ko sa mikara na mirak nyabe pod bakadoro. Mga special stew or special bangi bende. Da Swiss al da ba kasi asogri so pindasani so vida. De mano lehu uit sana sa eigenlijk. Ja. Sabi chimboiteng IT jare de Lucasani mana sa aantrekkelijk. Dat is doep goed. Da wanyang. Maar altijd de door zo bij de of familie bij de adult prasa we gaan maar in hoe bakay over radio ganyan de sa bakador. Maar dat bigisma kung lego uit sana sanati en de actie pardon die de sa umendo. En asan be kung achtervolg mi wan fasi en die mimma kon dede. Ik had geen goede relatie met mijn moeder, maar dat mimma kwik me na mi, die grandma kwik me. Maar die mimma dede dan abeta reisdijk Zuid, dan uhora de rouwplechtigheid dat betu dan, want bikitant af mi actie mi voor wo potanyang bakadoro toe. En toen kreeg ik heel wat emoties die ik niet kon begrijpen. En precies volgens mij moest de manting na bigi tante af mij tante Jo mekare met alle respect. Dat tante Jo chamigwa ondrose fugo luku samsa. Dan u gelooft het of niet, want voor het eerst moest je tak isan idee. Ja. Dan in teka preti dat de luku dat je ziet duidelijk tak denyang. Dat temi tak luku sayeshi yushi. Saya hoor niet ede, want die zou de je passie. En dat zijn fragmenten die me later gedwongen hebben om zaken te doen zoals het hoort. Want de bigisman de leri alasani, de leri frafra. Maar eigenlijk bent u in een rijke omgeving van onze cultuur opgegroeid. Nee, klopt. Omdat die... Dus Bilen Basiramo was CD, dat ding had een voorverhaal. Omdat ik altijd in me heb om die taal waarmee onze voorouders zich etaleren, zeg maar de Kromanti-taal, ja, wilde ik leren. Omdat vanaf de 6 jaar vanaf ik moppen voor Mongo Konka foto. Me jere son sani, want ik jongen sana de sani, want ik kon jere sani bawalesi. En omdat ik geboren in een periode waar het nog strafbaar was, toch? Ik praat dan voor 70. Ja. Waar Winti strafbaar was, ja. En dingen achter gesloten deuren ali voor ingewijden toegankelijk waren. Ja, klopt. Maar mijn bigisma doel was een bekende, tenminste alleen voor mij, was een bekende doeman of toevrouw eigenlijk, Mayana. De bekare Mayana Krappe. Ja, really. Maar mijn alleen voor Mayana Krappe. En die mij voor jaren geleden die de sambar na mij in Holland, daar was bigi tante af mij begeleid mij. Daar vertel me wat los aan en solliciteer dat bepaalde zijn aan of praat hij, die hoort die schreef, maar schrik aan en schrik aan boom. Want
Theo met examen, mi want ik graag bij, maar mi no denk dat ik moet halen, want mi libi machi. De biggie aan die tijd, mi tak 20 jaar moet ook, dan ik 20 jaar mi draag over. Maar zij wist ook niet wat er zou gebeuren. Een lang verhaal kort maken, dus zij is overleden. En ik heb dus nu de heilige plicht om dingen recht te zetten, dingen af te ronden, dingen goed te zetten, ja. Maar ook een voorbeeld te zijn voor anderen. Maar liefst, en dan ben ik een beetje nederig als ik dat moet zeggen in het Nederlands, maar een beetje leidend voorbeeld voor de rest. Want je snapt dat, je doet biggie maar aan een jokisa eer, maar dat moet niet de reden zijn waarom ik het niet doe. En daarom ben ik een pramisi dan aan schrijven. Nou, alles is zoals aan wat ik visie, dat we strekken van principe, zij die in hetzelfde bootje varen als ik terecht kunnen, maar op de juiste manier kennis tot zich nemen, maar ook de zuiverste vorm van wat het eigenlijk is. Want we zijn eigenlijk, voor zij die geboren zijn in de 60e jaar, ik ben niet in de 60 geboren, we zijn eigenlijk voor niemand al bang gemaakt. En men heeft onze cultuur eigenlijk op tenminste, men heeft onze cultuur geprobeerd op een zijspoor te brengen, maar het is een vrij unieke cultuur en ik heb de kans gehad heel veel kennis tot me te nemen. Sommige dingen zijn niet correct zoals ik het voor mezelf dan hou, maar dan moet ik nog in conclave gaan met de Biggie Wang, dat is op Moromi. Maar in ieder geval, samen doen dan de eerste cursus van inleiding, wintileer voor elkaar en zo. We gaan iets tastbaars achterlaten voor zij die ook iemand zien doen leven. Zodat we dus kennis kunnen nemen van de zuiverste, de puurste vorm van het geloof. We kunnen nog niet helemaal concreet de zaken hier ontvouwen voor de mensen. Maar er is iets aanstaande wat heel goed zal zijn voor de Winti-gemeenschap en waar nog vele generaties van zullen kunnen genieten. Dat is zo duidelijk. Meneer Koertaar, ik moet u hartelijk bedanken dat u zo snel bent geweest om hier naar de studio te komen en dit met ons te delen. Het is voor mij een voorrecht. Een geweldigheid en we hebben contact en als we u nodig hebben, weet u te vinden. Een fijne dag verder. Meneer Gordat, we hebben een afspraak. Ja. U wordt mijn lijfarts en u also dat ra. Oké, we gaan erin. Het is een lotsverbondenheid tot de dood.
Ja, luisteraars, dat was Sweetie Firi. En we gaan lekker door met de uitzending. Dit is Majausu. Majausu komt tot u via Stichting Koenje Akata. En we zeggen ook, we heten ook iedereen welkom. En die luistert op dit moment ver over zee. We gaan over naar even een swing maken naar een ander onderwerp. Meneer Ivan Cairo is in de studio. En meneer Cairo die is van de, zegt u maar zelf van welke stichting u bent? Kwaku Crioro. Kwaku Crioro. En in het kader van Kitty Kotti 150 jaar zijn er een heleboel dingen die op staan, meneer Cairo. Op sa organisatie die u doet. Wel, stichting RU Promotion voor een onder leiding voor Urmi Kleidesdaal nader me. En die aan nader me, dat me giesi ook toe. Oké. Dat thematisering tegen baka. En dat hij me taki apwa mooi sani in petto, wa mooi san sa awan city en Holland bewachte dis olanga. Den afroculturu brada anga safunu dape na abrawatra. We verwachten zo aan omdat die een RU Promotion lobby organisani. Ja, de december Aladdin band voor Holland. Suriname, ja toch? Ja, oké. En altijd op je man day. Ja, bij de mij dansen in Faya, Nanga Batra. En dan altijd mikisa verzoek voor de begeleidende band. En zo lees je eerst bij de mi. Baka dat de man compoten tak abra nabra. Is hij toch milang wantra band? Oké. Is hij toch aan mij de mooi. En dan hebben dansers onder leiding voor een meneer McKendro, Machano McKendro. En ook toe voor een stichting abi meneer Dumfries. Oké. Nou, maar zei ik wou van ja, ik doe de zand dat hij. Meneer Wallace Dunay zei, meneer Wallace, jou een connectie ook tot een organisatie voor 1 juli. In relatie naar meneer Cairo. Mevrouw Urmi Kleidesdaal ook te benaderen mee voor participeren in een geheel. Dus, want het kan gebeuren als maar voor takken zo, mevrouw Kleidesdaal komt tot een selectie. Usa ja fausa kare een nationaal selectie. Een nationaal team als maar selecteren. Een nationaal team. Ja. Voor Chara op Yamandi in Holland. Dus daar zo mi kon van ook in een geheel. Dus er zijn zoveel plaats in Holland. Oké. En wat gaat er nog meer gebeuren? Op precies dat deed dat dapper? Soort activiteit of dit? De man benadelijk van Ubetaki, sayang brada Ramon be aben voorin over voor ouderverering. Oh, oké. Dus we beginnen aan dat hij ook toe. Ik denk one today was 1 juli. Ja. Is dat bij ons met de one die go visie. Oké. Is dat bij dat tapadam we doen zo Oosterpark. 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 In een Oosterpark paar monumenten opschrijven. Ja, klopt ja. Oké. En speciaal ritueel of in de plaats Doemang Odape of Sadang of Doemang voor Holland Odape? So dat apis dat die minoman tak voer, maar ik denk dat ik wel want to Doemang voor Suriname. In verband met 150 jaar afschaffing aan Kitty Kotti. Dan denk dat ik want to doen maar van cultuurgroepen Abrago voor Suriname. Ik denk dat ik doe maar zelfs Abra. Maar ja, want to doen man ja Surinaamse origine. Maar de mij Libi dat in Holland. Nee man dat zat de en a stichting sang Ababigi Eurokodisi voor Holland. De man nader, de man dat is hebben ze wel kenbaar gemaakt. Oké, maar onderhoud naar de man. Want boem samenwerking de onderling tussen de Suriname stichting in een kader voor 1 juli of was dat nou piki play? Nou, ik kan tak voor unu de man nader unu en hoe af de man voor een stichting Vincent Sukra, maar dat kon speciaal naar Suriname. Ik denk dat hij al weg is. En dan man bij apo onderhoud naar mij. Ernie naar Urmi Kleidesdaal. Ja. Dus Amasoru sana plan. Dus alasan structuur, fasi, alasan seti. Dus we kunnen dan zo'n topper ook doen de voorstellingen in ja, toch natuurlijk Urmi Kleidesdaal met een selectie. En Urmi Kleidesdaal nou aan umasang ibriwinti pre ade. En dan de man tak na ayeshisani. En dan ai tek luku. En dan zo akom met een selectie. Ja, voor dames naar heren.
En de dansers, met een strana selectie. Fugo Abrawata en Draagstrana Tapua Wartifasi. Oké, meneer Cairo, bedankt voor deze bijdrage. Arjimang, ik hoop dat u verstaan boem about Saigo. En dat de initiatief die ze moet steunen altijd, omdat dat een boem die ze dan, want eigenlijk nog een soort ambassadeurschap we dragen uit. Ik hoop dat alles aan elkaar ook toe door Holland, dat ik kan dragen ze dan een lidfasie uit. En dat ik mag dit trots op doen. Bedankt. We gaan naar de afronding toe van de voorouderverering. En de Bakarati we stellen de luisteraars in de gelegenheid voor belkom naar de studio. Meneer Ramon, ik denk dat ik kan de afronding voor voorouderverering. When de in a PC voor a York Apre, pe Walos Anepsa, a Banya, a Susa, a Kanga. Kunt u een beetje meer vertellen over wanneer dit soort dingen plaatsvinden en hoe ze plaatsvinden? Banya, Susa, Laku, Kanga, Kriorodrong, noem maar op. Alla den sandati EPSA, te you meestal na te yo preji. Akan de bere winti, da vooraf daar gaan je preji den. Maar meestal een familie pre. Dan je pre den pre dati. Omdat als het om één persoon gaat, dan je pre a cabra. Maar dan specifiek even cabra bij dan Susas, maar bij dan Susa, dat je tak ai. Je preepchin Susa psa, of je preepchin banya psa jeng, enzovoorts. Maar te eigo om een speciaal berig probleem, want san die ben defudu voor een bere, dan san dat na vaste san die ekong aan de orde. If je no pre dati, in mango na de wind, in mango moro fara toe. Je moest op sana de voorouders die bij abi, voor den kan lusangi. Alhoewel in a auroko na fesi, dem ji abo wijst ook badak san lusu, en dan aneti dat ik kan beschik over den, op dat je kan gomoro fara in a preesrevi dentra de sang oude van Odufi pre. Maar heel belangrijk is voor mij verstaan ook de boom taki in een voorouderverering aanwezigheid voor de voorouder dat nou essentieel gegeven. If me angai no mitif tak mo of mo fono uno matak nanga yung mitido des umus miti. Oké. En dat peo chef i was prati bijvoorbeeld gobung. En altijd wan voorouder play luk van go. En tegenwoordig 70% met de zeker aan lukt. Na teek bak meestal het is maar preek wanneer het san no klop. Maar sana den san sakang soort tak wan voorouder pre no wakabung. Ane begin na pre meestal want tak na pre da meestal dan na dromam charane maar dat aan een geval hij begin meestal na voorwerk aduma sa roko da pem sukem soms ana aduma maar dan abem shinafe abem sabi na biteng kona biteng dan soms hij na des matu opstelling. De familie die kan heel moeilijke mensen hebben. Dus zo mensen kan de oorzaak. Maar wat er moet zijn vanaf het begin een goede samenwerking tussen Doemang en een familie. Baka taki. Ja, bisma die tijdens Aurokos refi 1, 2, 3 kabrai kon kabrai dis kabrai wanji aanwijzing. Terwijl Aduma moest misantak na kabra ja van no kabra.
En bakata san pori, de kabra sa mentak ala san gobung, a de kabra to kontak san nobung. En minero kang apis dati, dat na sayetak na dagri grewa, na poroko na porsani, ano exani. En daarom vanaf het eerste moment in pas bepaalde regels toe, opdat je ik kies boomkwaliteit en zekerheid in Europa. Oké, we gaan naar de eerste beller. SRS, goedemiddag. U bent in de uitzending, maar u bent te luid. Hallo? Oké. Nee. Ja, meneer Ramon. Oteng, ik kan taki, tak a wind, a voorouderpree, de geslaagd. En vaar je eindigt meestal. Meestal eindiglijk Fabidjanga de taakbanga de mooi christelijke liederen en zijn mij hoor ane esani. Maar te kan takasla na te a cabra a gran cabra bedank you tak ay mi chimas remek moiti mi jieng. Oké. De kan takasla. Oké. En a moment die een tak abung means 1000 trasan tak anobung. Abung. Nete abung omdat het ging om eng nangadeng smafeng. Oké. A gran cabra friends ma. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag. Hallo? Ja, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag, ik spreek met Carlo. Carlo. Zeg het maar, Carlo. Ik ga straks met jou praten. Ja, ga je gang. Dus, ik kom uit een... Die is nou Hollands. Dus, ik creëer op ding. Ja. Maar voor zijn minus sabi, dus na actie voor sabi. Dus, want ik van mijn betak in het begin tak ja. A radio fitrang at pinso, patem timoro safri. Ik van mijn betak in het begin. Tak, dus dat non-bel voor beleden. Dus het gaat niet om belediging. Na die minus sabi met actie. Ja, maar je kan maar actievrij. In de belediging niks zitten. Oké. De man betak over cabra pre en zo, dus dat. Ja. Wat ik wil weten. Wanneer we praten over cabra, zijn het natuurlijke geesten of zijn het geesten van overleden mensen die daar zijn? 1. 2. Wie kan mij garanderen dat het daadwerkelijk voorouders daar zijn, dus die geesten? Ja. En nog een andere vraag. Ja. Tewa inji obartap masma. Ja. Sumana de inji dati. Oké. Meneer Ramon, misschien weet u die meneer antwoorden? Nu op ik meneer zeker. Mensen ik pas aan meneer die zegt taki voor een vraag stelt dat werkelijk aan hebben geen enkel benul voor winti. Nou meneer tak adoof zo, maar dat aan verstaan voor winti sani. En dat soms een moeilijk figo prent dat podjasma. If you kon doen sani, at eerste im abribi. Ja. Ja toch? En no one do man allow. Mina sabi den sano kies leri, maar een systeem de van je nader een situatie dat je kies juist juist san sai i one drape. No, mi kan actie toe. If je de voor geloof taki, je te mina gado sumana gado. Sumai te tak abende so, sumai te tak gado bende wetman of so. Mi kan actie den san dat toe ta. Asanego om wan bribi en wan bepaalde leerstelling a geloof. Dus min ook al uit taki fa am bribi of fa am santak na asma dat drape. En tegom ingi gaat het nogmaals nooit om overleden Indianen. Nee. Tot qua ingi do bedoel, lek voor de Afrikaan gado de winti kango, a Bijbel schrift tak Psalm 82, gado tak ik heb gezegd zij zijt goden. Dat mi apuku gado on dat gado jeng a autoriteit dat die micromanti gado jeng. Wel de ingi te tak overing ano ingi yorka na ingi winti lek van Afrika be Abidjan en de winti non neng ingi lek van de wetman vergisten dat ze in India waren dat in kadens maar Indianen aso omdat de winti een gedrag ding naar de oudste bewoners dat tak ingi maar de winti neem bosu winti en mine kis ingi yorka me kisi winti fusranang de wekar ingi omdat de doelek desma sambe tanfos ja. Alsjeblieft meneer. Oké. Me hoop dat meneer kies van tevredenheid naar antwoord. Dat het sa ingi winti naar ingi yorka. Oké. Ja, SRS goedemiddag. SRS goedemiddag, tot wie spreek ik? SRS goedemiddag.
Goedemiddag, ik spreek met Monique. Hoe is het met u? Monique, met mij gaat het uitstekend. Met jou? Oh, het gaat. Zeg het maar. Een vraag. Ja. Is het zo van wanneer iemand 2 of 3 dagen voordat hij gecremeerd wordt, er al een pratiwasie kan plaatsvinden, ja. Meneer... Mag ik neerleggen? Ja, je mag neerleggen. Meneer Jamil, wilt u daar aan het op? Ja. Meneer Ramon. Aprati, eigenlijk EPSA ligt van mi kisef den grawang. Zolang als ma F1 sanipsa, dus als ma dede maar tegelijkertijd sanipsa nangasma, dan kan je ingrijpen op een bepaald manier. Maar te als ma dede, baka ID dat we was praten. Baka ID? Ja, dus te aberi. Dat na regel? Ja, baka ID tas ma beri, dat we was praten. En let wel, ana was praten abusi fu winti sanangaso, na was praten tussen dede nanga libi, a wereld prati. Usa shasma, maar nog 5 more of te lukini speaker of us data vrenya nein, maar in wan boendring, ta krimpasi, den soort sanda chon bumboskopu, maar nog makandra mor, na prati dati. Eigenlijk je pas ma guedoro in hierna maus. Ja. SRS, goedemiddag, tot u spreek ik. Nou, was het bakabreetjes. Mevrouw Rita. Mevrouw Rita, goedemiddag, welkom. Ja. Zijn je dangrij? Ja, nu was actie, maar actie. Ja, Chago. Even een voorouderverering, bijvoorbeeld even goed dat in Abere, toch? Even nou een pesrutus, maar het is abskopu dat was aan de boeken in Abere. Meneer Ramon? Meestal, want pesrutus maar kiezen werkelijk. Ik kan kunnen alles maar no vergeten, even een bere die abi mofina wang, pinasma no denseranang, mofinasma. Minder goed bedeelde en goedwande. Dan meestal Yoshi aboskope gomisal of den pinawang, of den minder bedeelde. Hij gaat eenvoudigsma. En dan meestal is hij kiezen ongeloofwaardigheid te in. Want looking, sumana eng. Ana di sana het maikis boskopu. Maar je ne luka pis dati. Kabra ne luku, e luku yu inborst. Afas van je chais revi. En afas van je de. En meestal, if I boskopo gaan af den sa abi, dan I go wan fasi di, en I go gewoon wan in boskopo, I go in tekens, au poti wan fasi fi shitaki, te sani de doi, da sani de, maar te san no doi, da san no de. Dus au make you firi, au make you, eigenlijk yo pinap chunso, yo firi kwisi, siki, bruya, kan de broeien de seref ook komen. Aboskopu neko altijd mals op een servetje voor sms. Oké. Dan gaan we naar de volgende telefoon. SRS, goedemiddag. Hallo. SRS, goedemiddag. Ja. Ja, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag, met mevrouw Boor. Ik heb een vraag, hè. Ja, mevrouw Boor. Voor mijn gevoel, hè, is een voorouderverering. Ja. Niks anders dan wat die christenen doen, hè. Pasen, overlijden van Jezus, geboren van Jezus. Dus niet, ik vier gewoon op cabaret. Allang me abe in mijn idee, hè, voor vereer me voorouders. Maar er is helemaal niks die kan taktaki, omdat zijn moru of zijn kwins me wel vereerding. Ja. Dus nu aan de kombanya. Ja. Dus je rasan dat. Eigenlijk akan dit zo. Altijd is sanetrobu, disetrobu. Ja, nee. Ook wanneer je gewoon de behoefte aan hebt om het te doen. Oké. Bedankt voor die bijdrage. Dankjewel, dag mevrouw. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Met Felina. Zeg het maar, Felina. Ik heb 2 vragen. Ja. Ik zou willen weten welke wieltje het helder voelen, het helder zien en het helder horen vertegenwoordigt. Ja. En ik heb nog een vraag. Als je in de bank bent in Wambere, kan dat je afgepakt worden? Oké. Meneer Ramon, de laatste vraag. Als je in de bank bent in de beren, kan dat je afgepakt worden? Absoluut niet. Den taki je kota kafuru neki mijn kroni ne pura edemis den chiri toch de normaal pur dati. Ane in pur dati. En een vraag dat men daar stelt naar de Grieken de belerming Griekse mythologie.
Dan dape wang zeker konen men da busi. Ja. Dan aben shiden gado amit de winti e prei dape muziek. Da awai prei mooi mora trawang. Dan na konen midas over me abe fusa Christen mythologie. No ga skoro mam sa se skoro. Dan konen midas da mindering dan de prei so mooi. Maar no one ejiden srefi taksuma bumoro trawang. Dat op een gegeven moment dat de actie konen midas taki. Suma denke primoro. Da ago sortak luku na dat mi fene primora trawang. Da do dating. Da one of the winti godheid voeding dat jarusu da go da harene yesi da kono mi des kis tulanga yesi ano be man komoro mindrisma daarmee mi wan sor amo vrouw tak na winti alla winti hebben specialiteit tap invasie en we komen daaraan niet in een probeer zoeken op is dat toe anders je wan nou is een stukje beproeving ja toch oké in een mag sabi suma e dumoro i bribi dat moest retju te ide na ngawasan beza. Oké, misschien dat ik als een roodgroeiend SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag, met John. Ja. Ja, brada. Ja, Igo. Dit is vraag. Want niet is toe, niet massie na opoli liba ingi afkomst, niet passie na bakabus negre afkomst. Zo, oké. Mina sap furu fu a cultuur sani. Ja. Maar mi wan sap bepaalde sani en mi beki swan drink dat mi wan sap sana drink. Maar meneer, mi onderbreek je in een programma die zie, une doet drink, omdat dat persoonlijk toen zie en dan kan je probleem die user even is, une man tak drink door ja zo. Oh, maar mi bewana niet maar wel voor meneer Ramon. Dat moji. Aan het einde van uitzending, maar ik kan niet meer bekend voor meneer Ramon. Ik kan schrijven, ja? Oké, abon. Hij bedankt. Nog bedankt. Ja, graag gedaan. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Oh, oké. Ja, meneer Ramon. Misitaki onderwerp die si. Meneer Sham, ama fu koite sukang wedor. Nee, meneer no kong. Mim doen interessant ja meneer ja zo. Maar we gaan nog één telefoontje nemen aan en dan we beëindigen uitzending. Mijn actie meneer Ramon, we zitten hier onderwerp die is nou onderwerp sang hoort eens maar bezig. Goed, ik kan laatste telefoontje ja zo. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag, met Vanessa. Vanessa, goeiedag. Vanessa? Ja. Oké, zeg het maar Vanessa. Nee, wat ik nog even wil bijzeggen is dat die grote mannen die daar zitten. Ja. Een compliment aan ze. Dank je. Want het is een gave van God wat ze hebben. Hè? Het is een openbaring. En dat moeten vele mensen ook weten. En het is de manier hoe je ermee omgaat. Je doet boenanging of je doet ogrinanging. Dank je wel voor deze. En ik complimenteer ze. En ik wil ze zeggen power en dwauwroko. Dank je wel. Oké, fijne dag verder. Nou, dit is naar de Zwitser meneer Ramon, dat je kies waardering voor deze aanzijn. Mooi. SRS, goedemiddag. Goedemiddag. Met wie spreek ik? Met de heer Brian. Meneer Brian, zegt u het maar. Heeft men niet te maken met de moenen daar onder die tenten wanneer mensen goed dansen? Die vraag kunt maar. Meneer Ramon, heeft men te maken met demonen als men onder die tenten danst? En meneer is nog aan de lijn, hè? Ja. Wat verstaat hij onder demonen? Demonen zijn de engelen die in opstand kwamen in de hemel. En dat heeft God ze gezonden naar de wereld. En dan komen zij niet zogenaamd boemang spelen. Dan nemen de mensen die demonen om zogenaamd dingen te doen. Want ik heb geleerd dat... Maar dan denk ik... Even, ik geef u de tijd wanneer ik kan praten. Nee, absoluut kijk, u moet wel rekenen. Ik geef u de tijd wanneer u kunt praten. Maar dan denk ik dat u naar de verkeerde programma gebeld hebt. Want wij houden ons niet op met demonen. Nee, dank u. Dank u, ja. Zo moet ik het afronden.
Nee, dat gaan we niet doen, mensen. Als u geïnteresseerd bent in Winti, moet u bellen over Winti. We zijn niet te geïnteresseerd in andere dingen die niets te maken hebben met het programma. We hebben respect voor andere geloven. En u moet ook respect hebben voor dit geloof. En als u iets niet snapt, dan moet u het op een lidfacie, op een respectabele manier vragen. En dan krijgt u er antwoord op. Maar u moet niet van tevoren de dingen stellen. Kortom, we gaan er geen tijd aan besteden. En dat zeg ik toch? Het respect moet eerst bij jouzelf beginnen. Want je bent zo mondig en zo geweldig, zo moedig om het te zeggen. Bel gewoon een trapprogramma, Data en Koluku. Er zijn ook andere geloven met meer dan 16 miljoen goden. Bijvoorbeeld het Hindoeïsme. Maar we respecteren en Belgo de tijd en tot naar de Mona, Mekoshi. We gaan daar niet te veel tijd aan besteden, meneer Ramon. Okay. We gaan nu echt naar het laatste telefoontje, want de tijd is daar. SRS, goedemiddag, tot u spreek ik. Ja, Oudek. Van Oudek, Fafiu. Amdesa wan taki pa Basi Ramon, meka taki mbaka taki Sandi Gadoji, wans mano man tek daji. Mooi zo. Oké. Kati bon taki? Dankjewel. Archimang, dit is na het laatste telefoontje, ook na het einde van het programma. Ik hoop dat je alles mag kunnen den trekken. En dat je trouwens hoe afgestemd baka op Radio SRS voor Archie het programma Majauzu. We bar Aladens Masai Archie Holland woensdag baka na 12 euro. Ook aan Archie via Radio Familie tapa 105.5 tapa kabel, na 107.9 in de ether. Ook aan Archie.